zaterdagavond 9 november zorgt Hotel Asteria in samenwerking met de artiesten van Theater op Bezoek een dinnershow. Laat je verrassen door 8 jonge getalenteerde artiesten die een avondvullend programma presenteren. Beleef een informele avond waarbij de gevarieerde show wordt afgewisseld met een 4-gang diner uit de Limburgse keuken. Op zaterdag 9 november verwelkomt Wim Baltussen Shane Alexander in zijn muzikale huiskamer. Muziekliefhebbers die de klankkleuren van Paul Simon, Elliott Smith, Jonathan Wilson of John Mayer hoog hebben zitten, worden blij verrast door de enorme muzikale gedrevenheid van deze veelzijdige singer-songwriter. Op 26 november 1944 werd Blitterswijk bevrijd en dat wordt herdacht met een bevrijdingsconcert in De Zaal op zaterdag 9 november. Het concert wordt georganiseerd door muziekvereniging Moed en IJver en in samenwerking met basisschool Sint Anna en het jeugdorkest gaan ze muziek uit die tijd spelen en tonen ze daarbij passende beelden. Wijkvereniging Landweert organiseert op zaterdag 23 november het Foutenfeest in wijkcentrum Het Stekske. Het is een feestavond voor wijkbewoners, maar ook mensen van buiten de wijk zijn van harte welkom. De dresscode is fout. Denk hierbij aan glitters, felle kleuren en trainingspakken. Entree is gratis. Tijdens de koopzondag op zondag 24 november komt Sinterklaas weer met zijn pieten naar het centrum van Venray. Zin in lachende gezichten, kom dan naar het centrum. Sinterklaas struint samen met zijn pieten van 12 tot 5 door het centrum. Een gepassioneerde 12-koppige liveband kruipt in de huid van Joe Cocker. Onder begeleiding van professionele muzikanten en vocale ondersteuning wordt door leadzanger Geert Peltzer Joe's kenmerkend rauw stemgeluid neergezet als in zijn beste dagen. De band speelt grote hits als You Are So Beautiful, With a Little Help From My Friends en Unchain My Heart. Maar ook minder bekende werken als Can't Find My Way Home, Living in the Promised Land en Hard Knocks maken de show zeer de moeite waard. In het Oderpark wordt op zondag 10 november een workshop Familieherinnering onder leiding van Shelley Lapré georganiseerd. De workshop is op maat voor jong en oud. Het Batingen is tekenen met licht. Dat staat voor verbinding met ouders of voorouders, voor respect wat zij hebben meegemaakt, wat wij meedragen en mogen uitdrukken in liefdevolle kunst. Ayahuasca is een voorstelling die experimentele hip-hop en mentale zelfreflectie op een innovatieve manier verbindt. Choreograaf Gil Gomez Leal laat zich inspireren door de mentale complexiteit van de mens. De 6 dansers, ieder met een eigen bewegingstaal, laten onder begeleiding van een ayahuasquero het diepste van hun ziel zien volgens een ceremoniële zoektocht waarbij het drinken van de eeuwenoude drank ayahuasca centraal staat. Een onderzoek naar een meer gebalanceerde en geaarde staat van bewustzijn. Op donderdag 28 november om 8 uur is er in de Schouwburg van Venray een wielercafé met Mike Teunissen en Wout Poels. Zij worden geïnterviewd door presentator Frans Pollux en hij wordt bijgestaan door Bert Wagendorp. Ook regionale wielerheld Peter Winnen schuift aan. Kaarten kosten €15 en zijn verkrijgbaar via de website van de Schouwburg.